Goedemorgen, ik begin vandaag de vlog op Schiphol samen met Shanoe. En waar gaan we heen? Wij gaan naar Praag. Ja, wij zijn allebei al één keer eerder in Praag geweest. Ik was er echt jaren geleden met school. Ik kan me vrij weinig van herinneren, maar ik kan me wel herinneren dat ik het heel mooi vond. Dus vandaar dat we terug gaan. Ja, voor mij hetzelfde. Ik was 16 en ik heb altijd wel een keer terug gewild. Dat gaan we nu voor. Ja. Oorbellen weer enorm, want we door de douane moesten alles uit. En gaan we je story vertellen? Van de schaar story. Oh. Mijn koffer werd eruit gepikt, maar het is wel vaker gebeurd. En dan gaan ze gewoon even checken of er weet ik veel coke in zit of zo. Dus ik dacht, oh, niks aan de hand. Maar ze begonnen me op een gegeven moment echt al vaak te controleren. En ik help en ik dacht echt van, nou, ik heb er echt niks raars in zitten. Ze zei op een gegeven moment, ja, ik ga hem opnieuw scannen en zo en bla bla. En op een gegeven moment gooit ze de hand ergens in een vak. Trekt ze er een schaar uit, die er dus gewoon nog in zat. Niet van mij. Dus ja, ze dachten dat ik even een soort wapen mee had. Maar een schaar. Het is goed gekomen. Gelukkig was het maar een schaar en niet een duur voorwerp. Nee, niet meer. Maar nu zitten we aan de Starbucks. Lekker een koffietje. En dan gaan we straks nog ergens lunch halen. Want het is op dit moment 10:30 en we vliegen pas om 12:30. Maar we dachten, ja, beter te vroeg dan te laat. Ja, als het ergens een beetje druk is bij de douane. En dan ben je nog een uur verder. Ja. Maar het ging lekker snel, dus dat is fijn. Dus we gaan even chillen. En dan vliegen we om 12:30 naar Praag. Een stewardess die keek onze video's en we kregen zijn wijn, een kaartje en wat snackies. Zo cute! Heel adorable! Welkom in het zonnige Praag! Wee. Het is echt het eind van de dag, maar we gaan nog even lekker op pad. We gaan naar een botanische tuin. En dat is op 12 minuten lopen afstand van ons hotel. Dus we zijn er al bijna. Maar het is echt heerlijk. Maar ook echt heerlijk weer. Het is echt beautiful. Het is heel mooier dan in Nederland. Ja, het is echt warm ook. Ik heb gewoon nog warm met mijn lagen aan. Maar ik ben benieuwd naar de tuin. En we moeten op zoek naar een pinautomaat. Want we waren zo eigenwijs om niet op het vliegveld dat te doen. Maar het komt vast wel goed. Ja, vast wel. Helaas zijn de kassen die je daar ziet gesloten. Dat is blijkbaar maar tot 3:30 open. Dus en het is al weet ik wel, bijna 4:00. Maar we kunnen wel hier lekker rondlopen, dus dat is wel fijn. En straks gaan we gewoon een beetje de omgeving verkennen. Want ik vind de gebouwen hier echt super mooi. Maar het is gewoon zo rustgevend, want dit is net buiten de grote stad. Dus we kunnen lekker chill doen. En morgen zijn we van plan om naar echt de stad toe te gaan. We hebben net in een heerlijk restaurantje pizza gegeten. En we lopen nu random door een straatje. Maar we vinden het zo cute. Ik ben echt obsessief met de gekleurde gebouwen. Dit is zo pretty. Ja, en helemaal met een beetje zonsondergangje. Oh. Kijk, wat voor leuk. Oh my god, het is zo... Het is min groen, jongens. Love it. Het is mint groen en cute. Wat wil je nog meer? Wisten jullie dat Albert het broertje van Albert Heijn is? Want je hebt AH Basic producten bij Albert. Dat is Albert. Wij zijn blij met Albert. Het is dag 2. Het is heel zonnig. En we lopen richting de Museum of Sand. En dit is een deel van de oude stad. Als ik het goed heb. En ik krijg een beetje een soort van flashback naar een tripje met school. Want daarachter, je ziet het niet eens, maar er staat een heel mooi gebouw. Toen dacht ik, oh, dit herken ik. Het is zo lekker weer. Ik kan echt genieten ervan. We gaan vanmiddag de hele middag op het terras zitten, denk ik. Ja, einde dag. Dat zou wel chill zijn. Maar het is al lekker vroeg. Het is rond 9:00. En we gaan ervoor. Mevrouw, je gaat dingen op de post doen. Hopelijk komt het veilig aan. Dat is ook nog maar de vraag. Bye. Ik zou trouwens mijn oude Praag vlogs van zeg maar toen met school zal ik wel even hieronder in de beschrijving zetten. Misschien is dat ook wel leuk om te kijken, want ik kan wel alles gaan benoemen van wat ik toen heb gedaan, maar het is misschien leuker om dan die vlogs apart te kijken. Onze eerste ervaring, spiegels, een spiegeldolhof. Ik vind het echt altijd naar. Ik weet niet waar ik naartoe moet. Gewoon kijken. Voel het. Oh, een gat. Ik zie een gat. Oh. Dat ziet er echt prachtig uit.
Mijn hersenen die zijn dronken. Oprecht. Als ik loop, dan liep ik echt zo. Wow, ik heb het gevoel dat ik draai. Ik ga weg. Hey, net is heel smal, maar kijk het uitzicht over heel Praag. Ik vind het doodeng, want het is echt mega smal hier. Maar kijk hoe mooi dit is. Ja, dit is zo mooi. We zijn nu bij een tentje dat heet Waffle Lab. En jij hebt je wafel al. Smaakt die goed? Mm. En we zitten lekker op een terrasje. Het voelt net zomer. We hebben een cocktail. Ik heb een Sex on the Beach. En welke heb jij? Een Cosmo. Een Cosmo. Echt. Het verschil tussen de hoeveelheid van inhoud. Maar ja. Zo lekker. Ik heb echt spijt van de kleding die ik mee heb genomen. Nou, op zich, het valt wel mee. Ik heb het niet heet. Maar ik heb echt een neiging om straks wel een topjes te kopen. Simpele shirtjes. Dat gaan we ook maar gewoon even doen. Want je moet gewoon in zo'n ding zitten. Ja, moet gewoon. Nou, het is licht, dus het is nog wat. We gaan lekker van een cocktailtje genieten. En dan gaan we weer op pad. We zijn nu bij een concertgebouw, wat overigens heel erg mooi is, maar we zitten op een trap. We gaan even lekker te chillen en we hebben wat foto's gemaakt. Maar wij zijn niet de enige die hier zitten, want er zijn zoveel mensen die denken van... Ja, die denken van het wel, ik moet gewoon lekker even chillen. En dan hebben we ook uitzicht op het water, waar allemaal bootjes varen. En de brug daar. En Chanou is foto's aan het selecteren. Moet ook gebeuren. We hebben ons avondeten. We hebben allebei pasta met zalm. Het ziet er heel goed uit. En smaak je frietje. En we hebben even als side dish wat frietjes. Dus ik ben benieuwd. Smakelijk! Dag 3 in Praag. Wij gaan nu naar het Nationale Museum. We waren gisteren al langsgelopen, maar wisten toen niet wat het was. En toen vroeg het aan onze Uber-chauffeur en die zei dat dat het was. Dus ik ben excited. Weer lekker vroeg op stad. Het is 10 uur en we hebben er weer zin in. Yes! Sirenes. Nou, we gaan iets halen bij een best wel insta-hotspot, namelijk Good Food. Het is een mega druk hier. Maar dit is iets typisch Praag. Het zal weer niet zo zijn, maar we zitten weer op een terrasje. Er is een heel bijzonder terras. Want Chanou zit er. Nee. Nee, maar we hebben een uitzicht. Nee, wacht. We hebben het uitzicht op de brug. Op één van de mooiste bruggen in Praag. Geen idee, ik zeg het alleen maar. Het is wel heel vet om gewoon aan het water te zitten. En we zijn daar net overheen gelopen. Vet druk. Maar ja, we zijn aan de overkant. En wat is de planning voor vandaag, meid? Nou, we zijn er naar een boekenwinkel geweest. Een Engelse boekenwinkel, die ze ook in Parijs hadden. Maar viel heel erg tegen hoe duur het was. Boeken eigenlijk 2 keer zo duur als dat je thuis kocht, dus dat was niet echt waar. En we gaan zo meteen nog naar het kasteel. Ik had echt heel veel zin in kip, dus ik heb hier een kipje met een tortilla. En Sjaan heeft pasta. Ziet er ook goed uit. Wij zijn nu onderweg naar het kasteel. En het is ongeveer per se. Ik kwam niet eens meer uit mijn woorden van mijn dag bij het ademen. Het is nog best wel een route. Een hele hike. Van een best wel steile helling en heel veel trappen. Nou, ik had wel eerst conditietraining kunnen doen voordat ik hier naartoe ging. Echt heel leuk. Dit vind ik echt een sprookjesparadijs. Niet de mensen, maar wel de gebouwen. Op dit gebouw zie je overduidelijk een S staan. Dat is mijn paleis. Dit is het paleis van Chanou. Nee, oké. Okay. Dan zijn we prinsessen overburen. Ja. Yeah. So pretty!
zijn weer terug in het hotel en we hebben heerlijk gegeten. Ik had sushi en noedels en Chanel had alleen sushi. En we gaan zoals afgelopen avonden gewoon lekker in het hotel chillen. Want als je de hele dag op pad bent geweest, is het wel gewoon chill om te gaan relaxen. Onze voeten zijn kapot. We hebben echt elke dag minstens 12.000 stappen gezet. Dat is wel redelijk veel. En ik wil een soort van mini shoplog doen. Ik heb een paar dingetjes gekocht. Niet mega veel. Ik had ook nog een aantal souvenirtjes gehaald. Maar die liggen al in mijn koffer. Maar vandaag heb ik make-up doekjes gehaald. Nou ja, schoonmaakdoekjes. En een maskertje. Want we gaan straks een maskertje aanbrengen. Lekker relax momentje. En voor de rest heb ik twee pakjes kauwgom. Normaal gesproken ben ik helemaal niet van de kauwgom. Maar dit deed me heel erg denken aan de trip die ik met school toen had. Toen had ik dit. Toen had ik wel watermeloenkauwgom. En ik ben gewoon benieuwd of ik het nog net zo lekker vind als toen. Bij de Sephora heb ik ook nog deze handcreme gekocht. Want ik had het echt nodig. Mijn hele handen zijn mega droog. Dus ik had deze voor 5 euro gehaald. Omgerekend was volgens mij 5 euro. Een hele goede morgen. Dit is alweer onze laatste ochtend of dag hier in Praag. We zitten op het plein, letterlijk. We zitten op een bankje met onze koffie. Want dat moet ook. Ja, ik heb niet zo goed geslapen, dus het is even nodig. We hebben net een Thaise voetmassage gehad. Je denkt, beginnen we niet over. Ja, ik vond het best wel chill, omdat ik echt wel massages hou. Maar deze chick, die heeft pijn geleden. Ik heb best wel vaak massages, maar dan gewoon van die spa-soort. Maar een Thaise massage doet altijd zoveel pijn bij mij. Maar ik denk omdat ik daar niet aan gewend ben. Maar ik snap je heel goed hoor. Oh, echt, dan zit ik met mijn kies op elkaar, man. Van, oh, pijn. Maar gewoon, je was maar 15 minuten, dus je was snel gered. Was niks ontspannends aan, in ieder geval. Nou, ik heb nu eigenlijk nog meer pijn, want ik heb best wel veel spanning in mijn lichaam. Dus ik, Dus ik ga Richie vanavond even aankijken of ik me ook kan masseren. Maar we gaan nog even genieten van onze koffie. En dan gaan we nog een museum bekijken. We hebben op zich nog best wel de hele dag. We hebben onze vlucht staat voor 6:30 ingepland. Dus we hebben nog alle tijd. Mochten jullie weten hoe wij foto's maken, nou, we houden de telefoon bij de hand en we kijken welke hoek het mooist is. En nu is Chanel aan het kijken wat zij mooi vindt voor haar Insta. Ik vind die inderdaad leuk. Yes. We gaan hem bursten. Okay. Ietsjes die kant op. Ik kan vrij doen bij, denk ik. Ja, ik hoop dat je deze vlog ook leuk vond. Ik vond het super leuk om het voor jullie vast te leggen. Bedankt voor het kijken. Jij bedankt voor het gezelschap. En tot de volgende keer. Doei!